Op dit moment zijn wij in Lamswaarde en in Lamswaarde is er iets bijzonders aan de hand. Zijn we die huiskamerconcerten en dat betekent dat er op 16 verschillende locaties in Lamswaarde concertjes, lezingen, van alles eigenlijk te doen is. En het ook het mooie is dat mensen zich hun eigen verblijf of hun eigen woning ter beschikking hebben gesteld om optredens te laten verzorgen. Nou, wij wensen in ieder geval de organisatie al heel veel proficiat voor deze mooie dag. Vandaag zijn het de huiskamerconcerten van Lamswaarde eigenlijk. Dat houdt in dat er een heleboel performers zijn. Heel divers. Echt, je kunt het niet verzinnen of het is er. En ook heel veel gastvrije gezinnen, mensen die hun huis openzetten. Op prachtige locaties. Het is de moeite. Het is eigenlijk jammer dat ik zelf zo weinig tijd heb. Ik zou liefst overal even willen gaan spieken. Gisteren heb ik al een rondje gedaan. Gewoon even kijken. Mensen waren aan het poetsen, aan het ontvegen. Echt slingers ophangen, slingers maken. Iedereen deed zijn best. Linda, dit is ontstaan volgens mij vanuit 130 jaar Vrijheid Eendracht, hè? Het is eigenlijk de eerste keer ontstaan met 125 jaar. En toen 125? 125 jaar. En toen hadden we het opgezet. Toen kwam, zoals iedereen weet, corona. En hebben het uitgesteld tot 2 jaar later. Toen was het een geweldig succes. Toen scheen ook de zon. Die had ik nu ook besteld, maar dat werkt nog even niet mee. En toen zeiden we, nou, we gaan het niet elk jaar doen, maar misschien met 130 jaar bestaan, dan mag het weer. En dus nu 130 jaar? Nu 130 jaar. Wat vond u van het concert? Hartstikke leuk. Het was heel mooi. Goed gezongen. Mooi Uw genre? Wat zeg je? Uw genre? Nou, het waren verschillende genres. Hè. Het was
Ja, wat was het? Reggae, gewoon rock. Van alles en rap was erbij. Het was gewoon gevarieerd. Het was echt Leuk. Leuk. Nou ja, 20 minuten is altijd leuk natuurlijk. Ja, Zoiets, hè? daarom. Ja, zeker. Heb je al meerdere optredens gezien of is dit de eerste? Dit is de tweede. Ja. We waren eerst bij Charles Heisler. Ja. Hè? En ja, dat was ook hartstikke mooi. Ja. Wat vindt u van het initiatief? Ik vind het heel bijzonder dat mensen dat allemaal willen doen. En dan kwam er nog gratis. Ik vind het heel bijzonder. Ja. Compliment voor de organisatie. Absoluut, absoluut. Hartstikke het levert de streek helemaal op ook. Hè? Dus dat is helemaal goed. Nou, super. En dan nog een fijne dag dan vandaag, hè? Ja. Ja. Is het nou moeilijk om performers te krijgen? Of hoe doe je dat? Dat is Diane en Brigitte. Die hebben geweldige connecties. En die spreken ook iedereen aan. En degenen die hier 2 jaar terug waren, die zeiden nog gelijk, wanneer weer? Want we zetten het al in de agenda. Oké, super. Dat is mooi, hè? Ja. Dus eigenlijk bij 2 jaar kunnen we weer zo'n evenement verwachten. 2 jaar, dan hebben we het 132 jaar bestaan. Dat is een beetje vreemd, hè? Kan wel, hè? Alles kan, alles kan. Maar daar ga ik niet alleen over, hè. Dat gooien we in de groep. Nou, in ieder geval, wij gaan nog een kijkje nemen op diverse plaatsen. En ik wens jullie heel veel succes. Het is een schitterende dag vandaag voor dit soort evenementen. Dankjewel en veel plezier. Ja, ik vind het erg leuk. Zeker dat zo'n initiatief op Lamswade wordt genomen om van die huiskamerconcerten te organiseren. Het is heel divers, heel veel verschillende stijlen. Dus het spreekt me erg aan, moet ik zeggen. Heb je al veel bezocht deze keer? We zijn gelijk bij het begin begonnen, dus we hebben er nu al 3 achter de rug. En ik moet zeggen, het zijn stuk voor stuk mooie optredens. Een hele mooie zondagmiddag dus. Ja, inderdaad. En we zijn nog niet klaar.